Belangrijk aspect in de regel is ook hoe je omgaat met je tijd en met de dingen die er te doen zijn. En het mooie is van Benedictus dat hij heel duidelijke aanwijzingen geeft over hoe om te gaan met de tijd. Als je wel eens in een klooster bent geweest, een Benedictijner klooster, er zijn 8 getijden. En bij die getijden gaat de bel en iedereen laat alles wat hij te doen heeft uit zijn handen vallen. En gaat naar het volgende wat er in de tijd gepland staat. Wil je het vertalen naar je dagelijks leven, heeft het eigenlijk 3 aspecten. Het ene is de kunst van het beginnen. Het tweede is de kunst van het stoppen. En de derde is de kunst van het waardig aanwezig zijn tussen beginnen en stoppen. Dus als je plant om 9 uur te beginnen met werken, dan begin je ook meteen. Veel van ons hebben uitstelgedrag. Dus je hebt dingen die je te doen hebt waar je geen zin in hebt. En dan heb je wel gepland om 9 uur te beginnen. Maar dan bedenk je dat je toch eerst nog even koffie moet drinken. Of met die collega moet bijpraten. Of iets anders moet doen. Waardoor je te laat begint. En eigenlijk alles opschuift in de tijd. Je krijgt misschien ook net niet af wat je wilde doen. Dus dat voelt vervelend. Dus je begint echt op het moment dat je gepland hebt om te beginnen. Meteen. En dan doe je ook, dat is het waardig aanwezig zijn, alleen dat wat je gepland hebt. Dus je laat niet, als je een stuk moet schrijven, je mail aanstaan, je telefoon aanstaan, mensen binnenkomen. Nee, je doet alleen dat wat je gepland hebt. En je plant een eindtijd en je werkt ook door tot die eindtijd. Dus dat is een gefocuste periode tussen begin en eind. En je stopt op die eindtijd. Dus niet als het af is, maar gewoon als jouw signaal gaat. In het begin zal het raar voelen, want de meeste van ons zijn gewend om uit te stellen, te laten beginnen. En dan door willen gaan tot het af is, waardoor je de dingen die je daarna hebt gepland, komen eigenlijk in de problemen. En de hele dag heb je eigenlijk zo losse eindjes. Dus de meeste mensen zijn dan heel druk geweest. En je hebt nergens een goed gevoel over, want je hebt de hele dag achter jezelf aangerend. Als je het op die andere manier plant, dus je maakt blokken in je tijd voor wat je te doen hebt. En je doet dan ook wat je met jezelf hebt afgesproken. Dan heb je een veel rustiger gevoel, want je hebt weer gedaan wat je met jezelf hebt afgesproken. De kunst is, op het moment dat je eigenlijk zegt, dan ben je iets aan het doen, terwijl je eigenlijk iets anders wilde doen. Dus als je van jezelf herkent dat je iemand bent die vaak eigenlijk zegt, dan heb je heel veel aapjes eigenlijk op je schouder zitten, die tetteren. Je moet eigenlijk nog dit, je moet eigenlijk nog dat. En dan ben je nooit bezig met hier en nu doen wat je te doen hebt. Dat is onrustig en daar wen je aan. Op het moment dat je echt bewust die apen één voor één van je schouder afhaalt en je kijkt ze in de ogen en je denkt, oké, wat is deze? Oké. En je zet het in Benedictine, dan is hij eraf. Want je weet, je hebt tijd ervoor gereserveerd. En dat doe je voor al je bezigheden. Dus niet alleen voor je werk, maar ook voor thuis. Een huis hebben is ook altijd werk. Er moet altijd iets gebeuren. De tuin, schilderen, opruimen, poetsen. Dat zet je ook in de tijd. Bijvoorbeeld op zaterdag tussen 12 en 2 doe je alle dingen rondom huis. En om 2 uur stop je en de week erop ga je weer verder. Dat maakt dat je de rest van de zaterdag ook vrij bent om andere dingen te doen. En daar gaat het steeds om. Als je de discipline hebt om te doen wat je hebt voorgenomen, en dat is realistisch en je hebt het een plek gegeven in de tijd, dan heb je ook de rust om vrij te zijn als je vrij bent. Nog een ander belangrijk ding. Je plant niet alleen wat je moet doen, je plant ook reflectie, stilte, beweging, inspiratie. Dus zeg maar alles wat je nodig hebt voor goed functioneren. Dus waardoor je eigenlijk een soort ademritme in je dag krijgt van voeding. Die belangrijk zijn om in te nemen en letterlijk ook eten. Overal voor dat soort dingen ook tijd te nemen. Dus je plant voeding en je plant wat je moet doen, resultaten of activiteiten. En als je het dan goed hebt gedaan, ben je aan het eind van de dag in dezelfde energiestand als aan het begin. Lig je niet uitgewoond op de bank,
Maar heb je nog wat over? En dat, ja, is fijn. Daar word je heel blij van. Ja. Kijk naar mij. Een en al vitaliteit. Is hij al uit? Oh, dat is jammer.